السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نحمد الله تعالى على نعمه وآلائه ومننه التي لا تعد ولا تحصى. Prijs Allah Ta'ala voor zijn gaven en zijn gunsten die ontelbaar zijn. Walashak en l'ijtima' fi al-masjid fi baytin min buyutillah li tilawati kitabillah wa dirasatihi wa dhikrillahi ta'ala min a'zam ni'amillahi 'ala al-'abd li yufqir bil 'alamin bash yitfaqqah fi ad-din wa bash yijtama' ma'a ikhwani fi al-masjid باش يسمع أو يقرأ القرآن ويدرس القرآن وباش يذكر الله. هذا من أعظم نعم الله على العبد. اللي هو في قرب العليمين هو الموفق، واللي ما فيه الخير حرم من الخير، ما تقدرش أنت تمنعه أبدا. النبي صلى الله عليه وسلم يقول في حديث صحيح، حديث الذي رواه معاوية رضي الله عنه، من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. اللي يبغى به الله الخير راه غادي يحبب له طلب العلم، يحبب له الجلوس في المسجد، يحبب له قراءة القرآن، يحبب له دراسة القرآن، يحبب له الذكر. ولكن اللي محروم غادي نديروا له حنايا؟ إذا حنا ما عندناش ذاك الشيء اللي نشدوا الناس بالسيف. لا، أهل السنة والجماعة العلماء والدعاة ينشرون العلم، يدعون إلى الله وإلى توحيد الله وإلى السنة، وخا ما كاين حتى شي واحد، وخا المسجد ما جلس حتى شي واحد. علاش؟ لأن هناك الملائكة يجلسون وهناك الجن يحضرون. إذن ماشي القضية يحضروا الناس ولا كذا، لا لا أبدا. اللي الله أراد به خيرا فراه غادي يوفقه، وإلا ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء، إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. بس تمنس ongetwijfeld is een van de grote gunsten dat we bijeenkomen in de moskeeën om de Koran te reciteren, te bestuderen en om Allah te laten gedenken. Ongetwijfeld is dat een van de grote gaven van Allah Ta'ala. En het is ook een van de grote aanbiedingen waarvan Allah Ta'ala houdt. Maar het is niet zo dat wij mensen moeten binden. Nee, degene die wil, welkom. Degene die niet wil, als hij zichzelf van el-khair wil beroven, dat is een zichzelf. Het één ding is zeker. Het bijeenkomen in de moskeeën om de Koran voor te dragen, te bestuderen, om Allah Ta'ala te gedenken, dat is een van de tekenen dat Allah Ta'ala met zijn dienaar het goede wil. Want Rasul sallallahu alayhi wa sallam heeft gezegd, men yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi ddin. Als Allah Ta'ala het goede wil met zijn dienaar, met iemand, dan geeft hij hem kennis in de religie. En hoe kun je kennis vergaren als je niet de Koran voordraagt, bestudeert met studenten van kennis, met geleerden,
als je niet de hadith zoekt, als je niet de fiqh zoekt, dan blijf je natuurlijk degene die je altijd bent geweest, een naaper. En je sterft ook als een naaper. En dan heb je waarschijnlijk op de dag des oordeels een groot probleem. Want dan heb je een van de grootste verplichtingen nagelaten. Namelijk kennis vergaren. Talab al-ilm is verplicht. Farida. En ik wil jullie ook, yani, urida an udhakkirakum بأننا مقبلون على أيام فاضلة قبل ما نبدأ في الدرس لا أدري وش سمعتوا أنا باقي ما سمعت شي حاجة شافوا الهلال ولا باقي ما شافوش الهلال تاع الحجة سمعتوا شي حاجة أبزين نغنيت ماليني دخفال يعني نحن مقبلون مقبلون على أيام فاضلة هي أفضل أيام السنة باي فرفيلكم بيني دخفال مرخ أوف zeker na morgen, de beste 10 dagen van het jaar. Namelijk de eerste 10 dagen van de maand Dhul-Hijja. Dat is ook een van de heilige maanden. Dhul-Hijja, min al-Ashhur al-Hurum. Wa asharat ayyam al-Ula. Afdal ayyam al-Sana. Kama anna asharat أيام الليالي الآخرة من رمضان هي أفضل من ليالي السنة علاش؟ لأن فيها ليلة القدر وهذه الأيام شنو فيها؟ فيها يوم عرفة يوم عرفة في أعمال كثيرة وفيه يوم عرفة اللي هو أفضل يوم السنة إذن فمن باب التذكير يعني كبير يدعان غيره الرسول صلى الله عليه وسلم قال ما من أيام العمل الصالح أحب إلى الله فيها من أيام العشر قالوا ولا الجهاد في سبيل الله يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجلا أو رجل خرج بماله ونفسه ولم يعد من ذلك بشيء يعني النبي صلى الله عليه وسلم قال ما كاينش ايام في السنه كلها لله كيحب فيها العمل الصالح بحال هذه الايام هذه العشر ايام الاولى ولذلك خصنا نكثروا فيها من الصيام من الذكر قراءه القران الصدقات الى غير ذلك من الاعمال الصالحه قالوا له واش حتى الجهاد في سبيل الله قال نعم وحتى الجهاد في سبيل الله يعني هذا العمل الصالح في هذه الأيام أفضل من الجهاد في سبيل الله في غير الأيام الأخرى إلا رجل واحد رجل خرج بالنفس دياله وبالمال دياله كله في سبيل الله في الجهاد وشنو ذاك المال كله انفقه في سبيل الله في الجهاد وحتى النفس دياله استشهد إذن هذا فضل عظيم حرصوا عليه بس النبي صلى الله عليه وسلم heeft gezegd, er zijn geen dagen van het jaar waarin de goede daden geliefder zijn bij Allah dan in de eerste 10 dagen van de maand Dhul-Hijja. En dat is de volgende maand. Het is al morgen, het kan morgen zijn, want vandaag is de 29ste van de maand Dhul-Qa'da. Dus morgen kan het al eerste dag zijn van Dhul-Hijja, maar in ieder geval overmorgen heel zeker. En dus moeten we ons best daarin doen om zoveel mogelijk goede daden te verrichten. Want ze vroegen hem van, ook al-jihad fi sabilillah. Hij zei, ook al-jihad fi sabilillah. Dat wil zeggen, de goede daden in deze dagen zijn beter dan al-jihad fi sabilillah. Behalve, zei hij, een man die weggaat, die jihad gaat voeren met zijn bezit, al zijn bezit en zijn nefs. En hij komt niet daarvan van niets terug. Dus hij geeft al zijn geld fisabilillah uit en hij sterft ook als een martelaar. Yom Arafa, bij mij betekent Siyam Yom Arafa, yukaffir
السنة الماضية والسنة المقبلة. تصوم يوم نهار، يوم واحد، يوم عرفة، تصوم يوم واحد فقط، ياك كي يكفر السنة اللي قبل هذه السنة والسنة اللي بعدها. أمين. طبعا صغار اتفست فن الضغط فن عرفات فيست دي زوند فن فورغ يار ان كومند يار اوت سو بلانغيك. ولكن إذا يعني جاء يوم عرفة في يوم الجمعة خص ما نصوموش وحده، أحسن إن الجمعة صيام الجمعة باش نفرضوا صيام الجمعة في النفل، هذا فيه خلاف بين العلماء. كاين اللي يقول تصوم، ولكن كاين اللي يقول لا، الجمعة لا تفرده بالصيام، يعني لما تصوم الجمعة صوم معه يوم قبله اللي هو الخميس ولا يوم بعده اللي هو السبت. اسمار أصد الضغط من عرفت أو بفريدك فلت تنزيت بيتر dat we niet alleen Arafat vasten, dat we niet alleen Jumu'ah, vrijdag, maar ook donderdag. Uiteraard, huna, إذا كان يعني يوم عرفة أو يوم الجمعة، فلا تقول أنا أصوم يوم السبت، أصوم الجمعة والسبت، ما يمكن، لأن صيام يوم العيد حرام. النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن صيام يوم العيد. لا بد تصوم الخميس مع الخميس وال والجمعه. دوس اس يمكن نيت سيغ يا ايك فاست فرايدغ و ساتردغ ده كان نيت ورون اوندات ساتردغ زيكر ده الدغ فان العيد از ده ايست دغ فان العيد. ان الرسول صلى الله عليه وسلم افتت فربوده ام ده الدغ فان العيد تفاست. هذا من باب التذكير عند تستر هيرينغين. اما خان فيرد مت تفسير سوره العصر هوفستوك العصر ثلاث آيات فقط. بستات مار ايت دري فرز ماتيس فيل ان اكوا بتكنس الامفتن دي سورة. وانت سورة ماكت فور انس دولك دات اس اتخات ام وينست ان فرليس وينارس ان فرليس فرليسوس دات رمال توي سورة منزي زين ناملك اتعينلك وينارس en verliezers. En wie zijn de winnaars? Als je weet wie de winnaars zijn, want daar gaat het om, want je wilt erbij horen, dan weet je ook wie de verliezers zijn. Want de enige winnaars, dat zijn de gelovigen, die goede daden verrichten, elkaar aansporen tot goedheid, al-haq, waarheid, en elkaar aansporen tot geduld. المفلحون منهم الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، والباقي خاسر. وراء بهاب natuurlijk we zijn begonnen met تفسير van deze surah. We gaan verder met de woorden van Allah تعالى of de interpretatie van de woorden van Allah تعالى إن الإنسان لفي خسر. الله تعالى قال والعصر إن الإنسان لفي خسر. والعصر dat hebben we gehad. Wat dat betekent? Wat hebben geleerden daarover gezegd? En we hebben afgesproken dat wij ons zullen beperken tot alleen maar tafsir bil ma'thur, bil manqul. Niet tafsir bil ra'i. We hebben ook afgesproken dat wij ons zullen beperken tot geleerde van de sunna. Dat is belangrijk. Als iemand zegt, ja, maar hoe zit het dan met anderen? Ja, we hopen dat ze geleid worden. Maar we zullen ons niet gaan vernietigen om hen te volgen. Dat kan niet. Want de Rasool, sallallahu alaihi wasallam, zoals jullie weten, hij heeft ons geïnformeerd dat moslims zich zullen verdelen in 73 groepen. En heeft gezegd, één daarvan is de geredde groep. Verkanadje. En ze hebben gezegd, wie zijn die aanhangers van die geredde groep dan? Hij zei, degene die mij en mijn discipelen volgen. Hoe heet dat in het Arabisch? Ewa, lekker hoe heet dat in het Arabisch? Minhaj.
السلف الصالح. Daarom zeggen we altijd, wil je tot degene behoren die gered zullen zijn, dan moet je de Koran en de Sunna volgen, maar wel met het begrip van as-salaf as-salih. En as-salaf as-salih, dat zijn al-Rasool sallallahu alaihi wasallam en zijn discipelen. En ik denk niet dat je een moslim vindt die bij zijn verstand is, die zal ontkennen dat hun weg gewoon weg de beste weg is. En toch horen we in deze tijd vooral heel veel misvattingen van mensen die zeggen, ja, maar we leven toch in een heel andere tijd en zo. En ze zeggen, je moet altijd jezelf volgen, nemen. Dat soort zaken. Als we zeggen, menhaj jezelf, dan hebben we het vooral over de dien. Als het gaat om dunia-zaken, ja, dunia-zaken is open. Dunia-zaken zijn open. Ontwikkel wat je wil, doe wat je wil, behalve als je een bewijs hebt, dat mag niet. Oké. Innal insana lafi khusr. Wat hebben al-mufassiroon van al-sunnah hierover gezegd? We beginnen met al-imam al-Tabari. Zoals jullie weten, imam al-mufassirin. Hij zei, innal insana lafi khusr, yaqul inna ibn Adam, al-insan dus, dat is ibn Adam. En wat is in letterlijk ibn Adam? De nakomelingen van Adam. Dus alle mensen. Lafi halakatin wa nuqsan. Dus alle mensen. Alle mensen. Hè, verliezen. Vernietigen zichzelf. Verminderen zichzelf. Dat is als alle mensen. En vanaf. Uiteraard vanaf hun buluugh, volwassenheid. Van het moment dat ze volwassen worden. Dat ze dan verantwoordelijk worden gesteld voor hun daden en uitspraken. Nou, vanaf dat moment begin je dan jezelf te redden of jezelf te vernietigen. Als je jezelf wil redden, dan moet je geloven. En we zullen later, inshallah, de fundamenten van het geloof één voor één onderwijzen. Dan moet je geloven, goede daden verrichten, elkaar aansporen, dus anderen aansporen tot de waarheid en anderen aansporen tot geduld. Doe je dat niet, dan behoor je tot degene die zichzelf verminderen en vernietigen vanaf dat moment. En je eindigt, wal'iyadu billah, dan in de hel. En deze tafsir van imam Tabari, die is niet zomaar, nee, dat heeft hij overgenomen van as-sahaba, radiyallahu ta'ala anhu. Discipelen, onder andere Ali, radiyallahu anhu. En imam al-Baghawi, een ander groot Mufassir van al-Sunnah, rahimahullah ta'ala, heeft gezegd, zijn boek heet Ma'alim Tanzil, hij heeft gezegd over de verklaring, over de interpretatie van innal insana lafi khusr. Khusr, wat betekent waarlijk? Elk mens leidt verlies. Hij zei hetzelfde als imam al-Tabari. Alleen hij gebruikte in plaats van vernietiging, verlies. Khusraan. Hij zei wel, er is gezegd, en dat is inderdaad zo, er is gezegd, arada bihi al-kuffar, bidalil annahu istathna al-mu'minin. Imam al-Baghawi zegt, de nakomelingen, mensen die verlies lijden, dat zijn de ongelovigen. Want Allah Ta'ala, nadat hij ons geïnformeerd heeft dat alle mensen verlies lijden,
Hij heeft daarvan een soort uitgezonderd. Nou, en dat zijn degenen die geloven, goede daden verrichten, elkaar aansporen tot het goede, tot de waarheid, en elkaar aansporen tot geduld. Alleen maar Al-Baghawi zei ook, wel khusraan, en het verlies. Wat is dat, het verlies? Qaal, dhahabu ra'su mali al-insani fi halaki nafsihi wa umurihi bil ma'asi, wa huma akbar ra'su mali. يعني شنو هو الخسران؟ رأس المال ديالنا، رأس المال ديال الإنسان شنو هو؟ النفس دياله والعمر دياله. الخسران هو النفس ديالك وال يعني القوى ديالك والطاقة ديالك ياك والعمر ديالك تقضيه في معصية الله في المعاصي. هذا هو الخسران، هذا هو الهلاك. إن هذاك هو رأس المال ديالك. أنت لما كيكون عندك رأس المال يعني تبيع وتشتري في السوق برأس المال وتضيع رأس المال ديالك، ياك رأس المال ديالنا في الدنيا شنو هو؟ ما هو رأس مالنا؟ ها شنو هو؟ ها النفس والعمر، النفس ديالك والعمر ديالك، يعني الوقت اللي أعطاك الله عز وجل. سليمان البغوي ساي أوفر وات إز الخسران، وات بتيكت إت فرليس. Dat elk mens verlies leidt. Hij zei, dat is dat je jouw kapitaal, als het gaat om handel, dan heb je kapitaal. Je handelt met het kapitaal. Nou, dat is dat je jouw kapitaal vernietigt doordat je het uitgeeft in ongehoorzaam zijn aan Allah Ta'ala. En wat is jouw kapitaal? Wat is jouw kapitaal in het leven? Dat is jouw nafs en jouw leeftijd, jouw tijd. De tijd die je hebt gekregen in dat nabij leven. Want iedereen heeft een bepaald tijd gekregen in dat nabij leven. Je sterft niet voor en niet daarna. Imam Ibn Kathir, rahimahullah ta'ala, zei hierover, over het vers, innal insana lafi khusr. يقول فأقسم تعالى بذلك على أن الإنسان في خسر، يعني الله أقسم بالعصر أي في خسارة وهلاك. اتسالف ده أيخلك بطل الإمام الطبري يفتخزيخت الإمام البغوي. الإمام عبد الرحمن ناصر السعدي and this إمام is كان بعي هي أيخلك فان نيت هالمال فان أونز التايت ما بل فان فورغ إيو ستاتيس dicht bij ons. Rahimahullah ta'ala. Hij zei over de woorden van Allah ta'ala, innal insana lafi khusr. Hij zei, anna kulla insanin khasir. Wal khasiru didd al-rabih. Wal khasar maratibu mutaaddida mutafawita. Qad yakunu khasara al-mutlaqa kahali man khasira al-dunya wal-akhira wafatahu al-na'im واستحق الجحيم، وقد يكون خاسرا من بعض الوجوه دون بعض، ولهذا عمم الله الخسارة لكل إنسان إلا من اتصف بأربع صفات. إذن الإمام السعدي رحمه الله تعالى زادنا شي معاني أخرى مهمة. علاش أشقر؟ قال الخاسر ديفرليزر ضد الرابح. Ja, dus imam Sa'di heeft ons meer betekenis gegeven van dat vers. Hij zei al-ghasir, de verliezer, dat is de tegenovergestelde van de winnaar. Hij zei, en het verlies, maratib, mutaaddida, mutafawita. Dus het verlies is niet één, nee, het verlies bestaat uit gradaties. Het klopt ook. Ook mensen die handelen, de een verliest zoveel, de ander verliest. Zo, de een verliest al zijn kapitaal. Nou, als we het hebben hier over degene die al zijn kapitaal verliest, dat betekent zijn nefs en zijn leeftijd, zijn tijd, dat zijn natuurlijk de ongelovigen, helemaal. Maar ook moslims,
Moslims lijden wat verlies, afhankelijk van hoe praktiserend ze zijn, hoe gehoorzaam ze zijn aan Allah Ta'ala, hoe ongehoorzaam ze zijn. Dus ook moslims lijden wat verlies. En dat zijn belangrijke, nieuwe betekenissen van het vers. Namelijk dat het verlies niet één is, maar het verlies bestaat uit inderdaad absoluut verlies. Nou, dat is alleen de ongelovigen. Die lijden absoluut verlies. Want ze gaan naar de hel. Maar ook moslims, die uiteraard verplichtingen, nalatig omgaan met verplichtingen, nalatig omgaan met dingen die verboden zijn. Dus mensen die bijvoorbeeld niet bidden, niet vasten, mensen die alcohol drinken, noem maar op. Die lijden ook verlies. En het is uiteraard, ze lopen wel de kans dat ze op de dag des oordeels ook in de hel terechtkomen. Maar als zij muwahideen waren, monotheïsten, dan blijven ze daar niet voor altijd. Want geen enkele monotheïst blijft altijd in de hel. Abadan. Al muwahid la yakhruj fil nar, wa in dakhala an nar, lakin yakhruj minha ba'da hin. Al-imam Muhammad al-Amin Shanqiti rahimahullah ta'ala heeft gezegd over deze woorden: innal insana la fi khusr. Hij zei: lafd al-insan wa in kana mufradan fa in alfihi ja'alathu lil jins. Eigenlijk dat zijn gewoon Arabische termen, betekent gewoon al-insan, Arabisch woord al-insan. Al-insan yani min hayth al-ma'na huwa wahid, sah? ولكن من حيث جاء لانه جاء معرفا الانسان ده betekent er wordt niet één mens mee bedoeld maar alle mensen. Hij zei in de insan la fi khusr, dat is, zegt hij, het antwoord waarvoor hij heeft gezworen, namelijk wel asr. Want hij zwoer bij de tijd. En het antwoord, kijk, als we bij de Arabische taal, maar volgens mij ook bij andere talen, wanneer je zweert, dan komt het antwoord. Je kan niet zweren zonder antwoord. Het zweren vereist altijd een antwoord. Allah Ta'ala zwoer bij de tijd, wel asr. Dat is dus het zweren. Nou, het antwoord is dan voorwaar, de mens leidt verlies. Innal insana la fi khusr. En hij zei weer een nieuwe betekenis. Hij zei: wa aslul khusri wal khusran kal kufri wal kufran en naqsu min ra'si al maal. Yani, betekent in de oorspronkelijke betekenis betekent al-ghusr of al-ghusran betekent eigenlijk verlies van het kapitaal, dat je een deel van het kapitaal verliest. Maar hij zei wel wa lam yubayyin huna naw' al-ghusran fi ayyi shay' bil atlaqa liya'um. Maar Allah Ta'ala heeft hier niet een bepaalde verlies genoemd. Nee, algemeen. Zodat het ook algemeen is. وَجَاءَ بِحَرْفِ الظَّرْفِيَّ فِي إِنَّ الْإِنسَانَ فِي خُسْرَ حَرْفِ الظَّرْفِيَّ لِيُشْعِرَ أَنَّ الْإِنسَانَ مُسْتَغْرِقٌ فِي الْخُسْرَانِ وَهُوَ مُحِيطٌ بِهِ مِنْ كُلِّ جِهَةٍ. Voorwaar, de mens leidt verlies. Nou, uit de Nederlands betekenis, de mens leidt verlies, zul je nooit deze betekenis, die imam Shanqiti uit de Arabische taal heeft gehaald. Namelijk, inna al-insana, waarlijk de mens, la fi khusr. En het gaat om het woord fi.
في خسر. Hieruit heeft de imam Al-Shanqiti rahimahullah ta'ala gehaald dat eigenlijk dat een mens omhuld is door verlies. Helemaal omhuld is door verlies. Uiteraard, welke mens? Degene die niet geloven, geen goede daden verrichten, niet elkaar aansporen tot goedheid, waarheid en niet elkaar aansporen tot geduld. Dus zij zijn omhuld door verlies. Uit alle kanten leiden zij verlies. الإمام السعدي فسر القرآن بالمنهج السلف الصالح، ما خرج عن منهج السلف الصالح. يعني ما يلائم العصر. هو ما خرج عن منهج السلف الصالح، إنما زاد يعني ما يوافق العصر. وهكذا يأتي المفسرون بعد الإمام السعدي، لأن بعده جاء الإمام ابن عثيمين وتلميذه، وجاء كذلك بأمور أخرى. هذا ما يعني الإمام السعدي والإمام ابن عثيمين والإمام الشنقيطي، كلهم هؤلاء يفسرون القرآن وفق منهج السلف الصالح. شوف الإمام السعدي هو اختصر، يعني ذاك الشيء اللي تلقاه مطولا عند الإمام الطبري وعند الإمام البغوي وعند الإمام الشنقيطي، ياك هو اختصره، فهمت؟ ولكن أرى نفس الكلام اللي كيقول الأئمة الآخرين هو الكلام اللي كيقوله، إنما هو اختصر، يعني ما تلقاش فيه الكلام يسنده بالأسانيد بحال مثلا الإمام ابن كثير الإمام الطبري. فاللي بغى يتوسع يمشي الإمام الطبري الإمام ابن كثير الإمام البغوي، اللي بغى يقتصر فقط ياك يقرا تفسير السعدي. وانتم جزاكم الله خير. والإمام ابن عثيمين رحمه الله تعالى نفس كلام الإمام ابن عثيمين في قول الله تعالى والعصر إن الإنسان لفي خسر، نفس الكلام الذي ذكره الإمام ابن عثيمين هو كلام المفسرين القدامى. لكن الإمام ابن عثيمين زين تفسيره دوس تخيل دي دات في الليزة اسموي زين أوتسبراك زين دزيلد أوتسبراك ألس د د د سيغما د د د قران اكزيجيت دارفور فورها مار هاي خبراكت فيل اونز تال، يعني اسلوب سهل، اسلوب ديالنا اسلوب سهل يفهمه كل واحد. الإمام الشنقيطي رحمه الله تعالى فعليه يكون الخسران في الدين من حيث الإيمان بسبب الكفر، وهو ترك العمل وفي الإسلام وهو ترك العمل
وإن كان يشمله الإيمان في الاصطلاح والتلاهي في الباطل وترك الحق وفي الهلع والفزع ومن ترك أو من ثم ترك الأمر والنهي بما فيه مصلحة العبد وفلاحه وصلاح دينه ودنياه، وكل ذلك جاء في القرآن ما يدل عليه نجمله في الآتي. الإمام الشنقيطي في تخزيقت الخسران في الدين مد بتريكينج طوط الإيمان خلوف the أورزاك دارفور that is الكفر. And الخسران في الإسلام the أورزاك دارفور that is that she خندادة فريخت. We hebben natuurlijk tegenwoordig in onze tijd zijn er wel moslims die zijn wel moslims, maar ze verrichten niets als het gaat om uiterlijke daden, of bijna niks. Je hebt ook tegenwoordig zelfs moslims die niet bidden. Het was in de tijd van Salaf al-Salih, van Rasul sallallahu alayhi wa sallam, maar ook in de tijd van Khilaf al-Rashida, was het niet mogelijk dat een moslim niet bidt. Zelfs de zuiver huichelaars, zij baden, zij kwamen zelfs naar de moskee. Behalve natuurlijk tijdens de tijd van al-Fajr en van al-Isha, ja, daar kwamen ze niet. Waarom? Omdat in die tijd er waren geen lichten. Dus al-Fajr was nog donker, al-Isha ook. Dus ze werden niet opgemerkt als ze dan wegbleven. Maar in deze tijd, het is heel veel moslims, zoals we weten, beter gewoon niet. Maar ze zeggen wel dat ze moslim zijn. En we zeggen niet dat ze geen moslim zijn. Er is wel, natuurlijk wel een bepaalde mening van bepaald geleerden die zeggen dat wie niet bidt, dat die geen moslim is. Maar ja, goed, de geleerden verschillen van mening hierover. Maar het blijft, ook al ben je moslim, maar als je niet bidt, dan heb je wel echt een groot probleem. Want Rasul sallallahu alayhi wa sallam heeft gezegd, أول ما يسأل عنه العبد يوم القيامة الصلاة فإن صلحت صلح سائر عمله وإن فسدت فسد سائر عمله. Dus eerst waar Allah Ta'ala ons ondervraagt, dat is het gebed. En als het gebed goed is, zal de rest ook goed zijn. Maar als het gebed niet goed is, dan zal de rest ook niet goed zijn. Uiteraard, al-Khusran, het absoluut verlies, de oorzaak daarvan is ook al-Shirk. Wie afgoderij pleegt, Shirk al-Akbar, zijn daden worden teniet gedaan. Allah Ta'ala yaqul, la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna من الخاسرين. يا لقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولا تكونن من الخاسرين. Dus als je ook al ben je moslim, maar als je afgoderij pleegt, dan worden je daden teniet gedaan. En zoals we weten in onze tijd, helaas moeten we constateren dat veel moslims toch wel afgodspraktijken plegen. Toch? Vorige keer heb ik het al een keer over gehad. Er is zelfs in Nederland, tijdens Ramadan, tijdens de maand Ramadan, zelfs hier in een islamomroep, shirk gepleegd in aanwezigheid van van bepaalde duaat. En natuurlijk, iedereen die kijkt, die heeft dat gezien. Maar daar is wel gezegd door iemand van, o profeet van Allah, red de umma. A'udhu billah. Hada shirk billah. Hada shirk billah. Je bent dan wel moslim,
Maar als je dat soort daden verricht, ja, dan heb je echt een probleem. Ook al bid je, ook al heb je bedevaart verricht, ook al geef je almoezen en zo. Maar als je afgoderij pleegt, uiteraard doe je dat op basis van kennis of niet. Degene die dat op basis van kennis doet, alle geleerden zijn het erover eens dat zo iemand naar de hel gaat. Maar degene die het op basis van onwetendheid doet, ja, daar verschillen wel geleerden van mening. Is onwetendheid een excuus ook voor afgoderij of niet? Het blijft wel een heel grote zaak. Uiteraard, heugelarij is ook gewoon koffer. Iemand die wel, we zitten wel bidden, hij doet zich voor als moslim, maar hij gelooft niet echt in de islam, in zijn hart. Dus er zijn wel veel oorzaken voor el koffer. Iemand die naar een waarzegger gaat en hem of haar gelooft, hij is ongelovig geworden. Hij moet dan opnieuw shahada doen. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man ata arrafa aw kahin wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Ja, dus wie naar een waarzegger gaat, hè, en hij gelooft wat hij zegt, dan is hij ongelovig geworden en datgene wat aan Mohammed sallallahu alaihi wasallam is geopenbaard. Dus hij is geen moslim. Maar jullie en ik weten dat veel mensen naar de waarzeggers gaan, naar tovenaars, veel moslims. Toch? Ja, het is ongelooflijk. En we lezen vaak verhalen waarvan je denkt van, ja, hoe kan het zijn dat moslims zo ver zijn gezakt? Bijvoorbeeld vrouwen die naar tovenaars gaan. Tovenaars zijn koffaar. En natuurlijk, de tovenaars, die vertel je dingen en je gelooft ze. En dat is koffer. Wat je vaak leest ook, en dat komt dan naar buiten, dat een bepaalde tovenaar zoveel zina heeft gepleegd met zoveel vrouwen. Maar ja, waar zijn we mee bezig? Waar zijn mensen mee bezig? Hoe kan je vrouw, hoe kan een vrouw sowieso alleen zijn met een man? Zelfs de grootst geleerde, de grootst vrome geleerde die er zou zijn, mag je niet alleen mee zijn. Laat staan zo'n een kever. Die gewoon, die niet op basis van kennis gekozen heeft voor koffer. Dat kan. Dat zijn Sahara. De echte Sahara die hebben gekozen voor koffer op basis van kennis. Want zij sluiten een contract met duivels, waarin ze heel duidelijk aangeven dat ze dan die duivels gaan aanbidden. In ruil voor diensten. Ja, voor hulp die de duivels hen geven. En als het gaat om al-Ghusran, voor wat betreft het elkaar aansporen tot de waarheid, ja, dan is natuurlijk, zoals we zeggen in het Arabisch, فَلَيْسَ بَعْدَ الْحَقِّ إِلَّا الضَّلَالِ. We hebben الحق, we hebben الضلال. الحق en الباطل. الحق en الكذب. Dus we hebben الحق, de waarheid. En wat hebben wij daar tegenover staan? De onwaarheid, of de valsheid, of de leugen. En de waarheid kan niet divers zijn. De waarheid is één.
الحق واحد لا يتجزأ. De waarheid is één, kan dus niet divers zijn. En natuurlijk, wie niet aanspoort tot de waarheid, die spoort aan tot het dalal. En daardoor leidt hij verlies. En het verlies leiden als het gaat om elkaar aansporen tot sabr, dat is ook duidelijk natuurlijk. Want wie niet aanspoort tot sabr, hij spoort aan tot het tegenovergestelde. En dat is verlies lijden. Samengevat. Allah Ta'ala heeft ons geformeerd. En hij heeft ons duidelijk gemaakt. En hij heeft ook gezworen daarbij. En het is niet nodig dat Allah Ta'ala zweert. Maar om de zaak voor ons en voor de ongelovigen duidelijk te maken. Dat het hier gaat om de waarheid. Dat elk mens verlies leidt. Behalve degene die geloven. En geloof heeft 6 fundamenten. Geloof in Allah Ta'ala. In zijn engelen. In zijn boeken. In zijn profeten. In de laatste dag, Yawm al-Akhir. En in de al-Qadar, voorbeschikking. Zowel het goede als het slechte ervan. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ En goede daden verrichten. Ja, de goede daden zijn natuurlijk daden met een goede en zuiver intentie. En daden die sowieso gedaan worden, uitgevoerd worden, volgens de sunna van de profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ En die elkaar aansporen tot al-haq, de waarheid. Wat is de waarheid? De waarheid is het geloof en goede daden verrichten. وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ En elkaar aansporen tot geduld. En je hebt het ook nodig. Want als je gelooft en goede daden verricht en uitnodigt tot geloof en goede daden, dan zul je tegenstand ondervinden. En daarvoor is geduld nodig. Dat is samengevat de betekenis van deze sura. En we gaan volgende keer inshallah ta'ala verder. Voor nu zal ik het hierbij laten. Als iemand van jullie een vraag heeft, dan kan hij een su'al van het afvallen. Zo niet, dan sluiten we af inshallah ta'ala. Nou, tafaddal. Komend in dagen, vasten, Koran reciteren, dikker doen, sadaqaat geven, een ander mens, een ander moslim helpen. Wat een jazakallahu khaira. Nou, sluiten we af. Jazakallahu khaira jaza. Tot volgende keer inshallah ta'ala. En dat zal na de vakantie zijn. Subhanakallahu hamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa antum jazakumullahu khaira. Wa alaikum salam. Kif halak? Alhamdulillah. Khair. Allah yubarak fik. Allah yubarak fik. Wa antum hafidhakumullah.